original composition by Ustad Mubach. It's called Tod So.
Dushanbe Sabe and Bandura and Start Music. Thank you, you've been absolutely wonderful. Thank you so much. Thanks for having us. Nee, ja. Hoe staat Noordbaks? Maar zijn nichtje heeft hem wereldberoemd gemaakt door TikTok-filmpjes te plaatsen van zijn muziek. Hij zegt maar de